Welkom op OBS Tuindorp, de leukste school van Utrecht. Dus leerkracht zijn is een heel complex beroep. Dat zie ik ook. En ik vind mijn taak als schoolleider is dat zij zich kunnen focussen op hun werk. Dus eigenlijk alles wat niet met onderwijs te maken heeft, dat probeer ik bij hen weg te houden. Als een soort hitteschild, zoals dat dan heet. Daar waar het over onderwijs gaat, zijn zij de professionals. Ik heb een paar jaar geleden hier stage gelopen. En in de tussentijd heb ik veel invalwerk gedaan, op andere scholen gewerkt. Maar ik heb altijd de vacatures hier op OBS Tuindorp in de gaten gehouden. En toen er eentje kwam, ja, toen moest ik natuurlijk wel schrijven. En gelukkig ben ik aangenomen en daar ben ik heel blij mee. Mijn tip voor schoolleiders zou zijn dat je weet wat er speelt onder je team. Of in je team eigenlijk. Zorgen dat mensen zichzelf gezien voelen. Dus op het moment dat je even binnenloopt bij iemand, dat werkt al ontzettend goed. En ben onderdeel van je team. Doe mee met activiteiten of loop gezellig eens binnen. Geef eens een rekenlesje hier en daar. Dat scheelt echt enorm en dat voelt heel prettig. Met elkaar heeft het team ontdekt hoe we het onderwijs anders kunnen organiseren. Dat betekent niet dat we het hele schoolconcept helemaal omgegooid hebben of een heel jaarplan hebben geschreven. Kleine stapjes kunnen al heel veel teweeg brengen. We zijn als team gaan nadenken over de vraag hoe kunnen we het onderwijs anders organiseren met minder leerkrachten zonder daarbij in te leveren op de onderwijskwaliteit. En in een hele creatieve studiedag is het team daarmee aan de slag gegaan en er kwamen allerlei verschillende ideeën uit, maar duidelijk met één grote samenhang en dat was samen of samenwerken. En de eerste stap daarna was dat we hebben gekeken van hey, we hebben van iedere groep hebben eigenlijk twee klassen, of van ieder leerjaar twee klassen, dus twee groepen drie, twee groepen vier. En die leerkrachten zijn met elkaar gaan kijken waar kunnen we taken verdelen. Even heel simpel, ik moet rekenen geven, dat doe jij ook. Als ik nou mijn rekenles voorbereid en ik geef die ook bij jou in de groep. Andersom, die deed dan de leesles en gaf het in twee groepen. En zo is dat langzaam dat balletje gaan rollen. En nu dit schooljaar zijn we gestart met echt ieder leerjaar met een team van leerkrachten. Maar ook onderwijsassistenten en ondersteuners. Die dus met elkaar de verantwoordelijkheid delen voor alle kinderen in dat leerjaar. Dat gevoel van dat je er, dat is iets wat ik heel sterk zie. Is dat mensen er niet alleen voor staan. Dus zowel als het soms lastig is, als dat het ook heel leuk is om samen dingen te vieren, maar ook als het lastig is dat je letterlijk tegen iemand kan zeggen, hey, zullen we dit gesprek even samen doen. Dat gevoel dat je er niet alleen voor staat, dat is volgens mij het belangrijkste ingrediënt van werkgeluk.